twee naar de sprint zouden gaan. Het is echt heel gaaf. Ja, ik geloof het gewoon nog steeds niet. Ik mocht er gewoon nooit aan denken. Ik mocht niet aan Londen denken. Ik moest gewoon alleen maar uitvoeren, haal voor haal doen wat ik kon. Het beste gewoon en Maaike ondersteunen en gelijk zitten. En ik mocht er gewoon niet aan denken. En nu kan ik het gewoon niet beseffen omdat ik het zo erg heb uitgeschakeld. Dus nou, maar ik ben wel heel erg blij. Dit is heel erg lekker. En, ja, hier hebben we keihard voor getraind afgelopen jaar. En we wisten ook dat het zeker ging gebeuren. 3 tickets, 7 boten. 7 boten gaan we nu naar Londen toe. Ja, mooie had niet gekund. Dit is een raceplan, die is heel geheim. We moeten die gasten pakken. Ja, ik heb het gevoel dat het gewoon binnen handbereik is. Dat ze dichtbij liggen. Voor ons was dat zeker ook een mooi PR voor ons. Dus het was wel een goede wedstrijd voor ons, ja. We hadden echt het gevoel dat het erin zit. Dat we meer kunnen dan we hebben laten zien. Helaas niet gelukt. En ik denk, we hebben er echt wel hard voor gevochten. Ik wist wel dat het, als we nog even een goede push zouden doen, dat ze dan wel af zouden haken. Dus ben ik redelijk snel op 1500 meter echt even gas gegeven. En toen... toen waren ze inderdaad, was het verschil wel gemaakt en toen hebben we gewonnen. Super. En aan de bovenkant van de verwachting dat we met 3 extra ploegen aan het spelen gaan. Dus ik denk dat we de week heel goed begon. Maar we hebben ook wel hier en daar wat huiswerk. Je bent sterker dan de andere ploegen. En als je dan minder bootsnuit genereert, dan roei je dus niet goed genoeg. Dat is de makkelijkste 1-2. En het zit er zeker in en dat is prettig. Aan de andere kant, dat kun je wel heel vaak zeggen, maar als je niet... Als je niet wint, dan telt het niet. Zo simpel is het. We zijn echt op de goede weg. En die 4 seconden, dat gat lijkt misschien groot. Maar als je gewoon ziet dat je qua bootsnelheid dezelfde snelheid kan halen. Wat je op de eerste 500 ziet. Ja, ik ben hier gewoon blij mee.